mami. Wat is dit? Dieren. Hier komt mama. Dieren, dat is jouw olifant, nou. Dieren. Wijs naar mama, show me your animals, Jamie. Animals. Dieren. That's your giraffe. Kameelperd. Oh, kalm. Dieren. Is that a fish? Say fish. Say fish. It's a whale actually. Say whale. Okay, dieren is het. Een haas? Is het haas?